Hey, en leuk dat je kijkt naar deze nieuwe video op mijn kanaal. Ik wilde het vandaag in deze video gaan hebben over angsten en hoe je kunt omgaan met angsten. Hoe je kunt leren omgaan met angsten. Het hoort natuurlijk bij het leven, angsten, maar weet dat het niet in die zin bij het leven hoeft te horen dat je er dagelijks last van ervaart of dat je dingen vermijdt door angsten of iets dergelijks. Of dat angsten echt je leven overnemen en controle nemen over jouw leven en jouw staat van zijn. En daarmee bedoel ik hoe jij je voelt en functioneert. Ik kwam hierop omdat ik toevallig vanmorgen last kreeg van bepaalde angsten. Ik, met name in mijn relatie vind ik het soms nog eens wel eens lastig van ben ik het wel waard? En dat zijn van die diepgegronde angsten. Ik weet ook waar ze vandaan komen. Dankzij Human Design weet ik waar ze vandaan komen. Dus dat is wel heel erg mooi om dat te weten. Maar goed, je kunt er natuurlijk mee leren omgaan. Het is een onderdeel van mij, van wie ik ben. Zo heeft iedereen bepaalde angsten. Maar die angsten hoeven natuurlijk niet je leven te gaan regeren. En in het verleden heb ik echt gigantische last van angsten gehad. En die zijn nou allemaal weg. En ik wil jou dus ook in deze video meenemen hoe ik dat heb gedaan. En wellicht werkt het voor jou dus ook om het op die manier aan te pakken. Waar ik vooral last van had, was hele erge controleangsten, om het zo maar te zeggen. Dus dan ging ik bijvoorbeeld douchen en dan durfde ik niet mijn ogen te sluiten. Omdat ik bang was dat er ingebroken werd. Omdat ik bang was dat ik verkracht zou worden. Nou, de meest gruwelijke enge dingen gingen door mijn hoofd heen. Wat er allemaal wel niet zou kunnen gebeuren als ik aan het douchen zou zijn. En al helemaal als ik alleen in huis was en dan aan het douchen zou zijn. Zo had ik op dat gebied, kan ik me nog heel sterk herinneren dat ik daar angsten van had. Zo had ik eigenlijk overal wel angsten. Ook in de supermarkt. Angsten om bekende mensen tegen te komen. Of bekende mensen, niet als bekende Nederlanders, maar mensen die ik kende. En dat die dan van alles van mij wouden en een praatje met mij wilden maken. Terwijl ik daar eigenlijk niet altijd behoefte aan had. En dus ging ik heel geforceerd boodschappen doen. Ging ik echt in ieder gangpad kijken of er iemand was die je kende. En als ik iemand zag die je kende, dan ging ik echt die persoon helemaal ontwijken. En echt helemaal moeilijk doen in de supermarkt. Als ik aan terugdenk, denk ik echt, oh meid, waar was je mee bezig? Maar dat doen angsten nou eenmaal. En wellicht herken je dat ook. Angsten zijn echt kloten. Angsten zijn echt niet fijn en echt verschrikkelijk. En kunnen je leven echt domineren en overhoop halen. En hoe komt dat nou? Dat komt gelijk bij de kern. Dat komt omdat jij die angst de aandacht geeft. En dat heb je wellicht helemaal niet door. Maar wat je doet, is dat je je bezig gaat houden met die angsten. Je geeft het aandacht. Dus door te denken, oh, en ik voel me zo bang en ik ben zo angstig, dat denk je niet direct. Maar indirect denk je dat wel. En dat komt omdat, even mijn casus erbij halend, onder de douche bijvoorbeeld, wat ik dacht was, oh, en dadelijk gebeurt er dit, of dadelijk gebeurt er dat, of dadelijk gebeurt er dat. Wat ik letterlijk deed, was mijn lichaam in een staat van angst brengen. Door mijn brein. Letterlijk alles wat jij denkt, creëert een gevoel. Dat is iets wat je heel goed moet beseffen. Je moet natuurlijk niks, maar wil je van je angsten afkomen, zul je echt moeten beseffen dat wat jij denkt, dat je daarmee een gevoel creëert. Dus als jij bang denkt of jij piekert veel, daarmee zorg je er dus letterlijk voor dat jouw lichaam in een stress- of angstmodus komt. En door dat maar vaak genoeg te doen, dan is het zo dat jouw lichaam daar bekend mee wordt en dat iedere keer weer opnieuw eigenlijk gaat doen en dat een patroon wordt. Dus een patroon is niks anders dan bepaalde handelingen of bepaalde dingen die zich gaan herhalen. En dat wordt steeds makkelijker. Wellicht, met alles is het eigenlijk zo, als jij iets leert, hoe vaker je het doet, hoe makkelijker het wordt. Nou, zo is het met alles. Dus hoe vaker jij maar angsten oproept, hoe makkelijker het ook wordt voor jouw brein en voor jouw lichaam om je te bevinden in een angstmodus. Wat dus helpt, is om ervoor te zorgen
dat jij die angsten doorbreekt. En de enige manier, of een van de manieren om dat te doen, is om ervoor te zorgen dat jij niet meer meegaat in die angsten. Ook al voel je inderdaad in heel je lichaam, want je angst neemt je hele lichaam over. Ook al voel je in je hele lichaam, even mijn casus hè, als ik nu mijn ogen dicht doe, dan kan er van alles gebeuren. Dus ik moet ze open houden, ik moet de controle houden. Nee, door daarin mee te gaan, zorg ik er juist voor dat die angst zijn gelijk krijgt. En dat die angst gegrond eigenlijk wordt. Omdat ik ervoor ga zorgen dat die angst niet kan uitkomen. Maar die angst die kan überhaupt al niet uitkomen, want die angst is niet gegrond, om het zo maar te zeggen. Die angst die slaat eigenlijk helemaal nergens op. De kans dat het gebeurt is letterlijk nihil. Is echt heel erg klein. En al helemaal als ik de deuren in huis op slot heb. En zo erg was het. Ik had alle deuren in huis op slot en nog was ik daar super erg bang voor. Je brein kan gewoon letterlijk jou helemaal gek maken, zoals je wellicht zelf ook al hebt ervaren met angsten. En door daar dus in mee te gaan, wordt het alleen maar erger. Ik wil je echt op het hart drukken dat het je echt gaat helpen wanneer jij die angsten er laat zijn. En op een gegeven moment merk je gewoon dat het weg ebt, dat het er niet meer is als je maar lang genoeg die periode doorgaat. En dan ga je reflecteren. Oké, wat is er nou gebeurd? Is het dus echt zo? Is het uitgekomen of niet? Is deze angst wel echt gegrond? Je gaat dus letterlijk jezelf vragen stellen met betrekking tot waar komt die angst vandaan en is het überhaupt wel, kan het überhaupt uitkomen? Je gaat letterlijk relativeren, zoals ze dat noemen. En relativeren gaat jou echt helpen om die angsten te verbannen. En dat kost tijd. Dit is geen quick fix. Er is geen quick fix om jouw angsten op te lossen. Dit kost gewoon tijd. De enige quick fix die er wellicht is, zijn medicijnen. Je moet jezelf afvragen of je dat wil in je leven. Want medicijnen houden jou niet. Die zorgen er niet voor dat jouw angsten er niet meer zijn. Want als je van de medicijnen afgaat, zijn de angsten er ook weer gewoon. Dus je wil eigenlijk leren om ermee om te gaan. En de manier om ermee om te gaan is letterlijk door te exposen. Jezelf eraan bloot te stellen en het te ondergaan, te doorleven. En daarna te reflecteren op jezelf. Oké, wat is er gebeurd nu zojuist? Je gaat jezelf als allereerst natuurlijk een super dikke vette pluim geven en compliment geven dat je het überhaupt hebt gedaan en dat je er doorheen bent gegaan. En dat je die angst niet zijn zin hebt gegeven, dat je niet met de angst mee bent gegaan. En vervolgens ga je dus jezelf vragen stellen. Is het echt waar wat ik denk? Kan het echt uitkomen? Is het feitelijk waar? Hoe groot is de kans nou? Waarom zou jou dat überhaupt overkomen? Snap je? Er zit een heel patroon onder wat die angsten aanstuurt. Je hebt bepaalde overtuigingen in je leven en die sturen die angsten aan. Nou is het dus ook zo dat je überhaupt al van nature, vanuit je DNA, wat last kan hebben van bepaalde angsten. Maar dat hoeft niet te betekenen dat die angsten jouw leven overnemen. Jij kan er heel goed zelf voor zorgen dat die angsten gewoon gereduceerd blijven en geen groot deel van jouw leven uitmaken. Vaak zie je ook dat hoe gestresster jij bent, hoe slechter het met jou gaat, hoe meer en sneller de angsten de kop opsteken. Dus eigenlijk wil je er ook voor zorgen dat het zo goed mogelijk met je gaat en jezelf versterken, dus zodat het ook echt vaker beter met je gaat dan niet zo goed met je gaat, zodat die angsten gewoon minder worden. En dat als de angsten er zijn, dat ze ook gewoon niet zo heftig meer zijn, maar dat je ze gewoon aan kunt. En ja, zoals ik al zei, eigenlijk wat ik gewoon bij iedereen zie is dat er doorheen gaan, reflecteren en vooral niet meegaan in die angst echt helpt om die angst te verbannen en om de angst kleiner te maken en om er mee te leren leven, want dat is wat je uiteindelijk wilt. Weet je, wij zijn mensen en ieder mens heeft gewoon bepaalde angsten. Dat is ook gezond. Het is ongezond om helemaal zonder angsten te leven. Dus
Ja, wat je eigenlijk gewoon wil leren is om ermee te leren omgaan. Het is gewoon een natuur van je. En ja, zoals jij blij kunt zijn, vrolijk kunt zijn, gelukkig kunt zijn, heb je ook last van, of heb je last, heb je dus ook, ondervind je ook angsten in je leven. Ik hoop dat ik je met deze video wat geholpen heb. Mocht je nou meer willen weten of vragen hebben, laat het natuurlijk vooral achter in de reacties. Of stuur me een mailtje, kan natuurlijk ook altijd. En dan zie ik je heel graag weer volgende week, volgende keer terug bij een nieuwe video.